belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Alles wijst erop dat de Curaçaose regering vanmiddag tijdens een persconferentie een versoepeling van de coronamaatregelen gaat aankondigen. Minister-president Eugène Ruggenaat gaf gisteren een persconferentie nadat hij was gevaccineerd tegen COVID-19. Volgens Ruggenaat heeft een groot deel van de Curaçaose bevolking zich goed aan de maatregelen gehouden, lopen de besmettingen nog steeds terug en is er begonnen met de vaccinatie. Uit de woorden van de minister-president trekt de extra in ieder geval de conclusie dat er een versoepeling van de maatregelen wordt gehouden. De persconferentie wordt vanmiddag om 2:30 gehouden. Iteke Witteveen heeft als directeur van Human Rights Defence Curaçao gereageerd op opmerkingen van minister van Justitie Quincy Girigori. Die heeft hij onlangs gemaakt over verantwoorde integratie van ongedocumenteerden. En volgens Witteveen hebben die opmerkingen tot veel onzekerheid geleid. Volgens Girigori wordt er sinds vorig jaar gewerkt aan een plan om een deel van de ongedocumenteerden op Curaçao onder voorwaarden te laten integreren. Maar Witteveen zegt dat er nog zoveel vragen over de plannen zijn dat veel Venezolanen die zonder papier op Curaçao wonen onrustig zijn geworden. Ze wil dat de minister duidelijkheid geeft en zo rust onder de ongedocumenteerden terugbrengt. Ora você trein automaticamente botem roupa e hamburger. E se você gosta de pão, escorre saber. Escorre Isafet. Tem roupa e fibra. Esta do nabo energia beco para perder e tem proteína para regenerar o músculo. Panaderia Isa, para o healthy lifestyle. Medewerkers van de Girobank hebben gisteren een ontslag gekregen via de mail. Het gaat om een massa-ontslag. Eerst moet nog door de arbeidsdienst worden gekeken of aan alle voorwaarden is voldaan voordat het daadwerkelijk ingaat. Maar alles lijkt erop dat de medewerkers van de Girobank worden ontslagen in 2021. De bank heeft al lange problemen. Sinds 2013 staat de bank onder toezicht van de centrale bank. Vorig jaar sloten de deuren van de Girobank. Onder toeziend oog van de media hebben minister-president Eugène Ruggenaat, minister van Gezondheid Sita Jezus Liitu en epidemioloog Izzy Gerstenbloed zich gisteren laten vaccineren tegen het coronavirus. Ze kregen een vaccinatie van Pfizer en daarmee zijn ze de eerste 3 van deze nieuwe campagne. De regering hoopt dat zoveel mogelijk mensen zich zullen laten vaccineren. Daarom was er ook veel media-aandacht voor dit moment waarop de regering in ieder geval wordt gevaccineerd. Welcome to the Greenhouse Curaçao restaurant. Here at the Greenhouse Curaçao, our chefs expertly prepare your food with the highest quality and freshest ingredients. The Greenhouse restaurant is now serving breakfast, serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. De vaccinaties op Curaçao vinden plaats op 2 centra in het oude Seos Hospitaal. Er hebben zich in totaal al meer dan 4000 mensen aangemeld voor een vaccinatie. Maar de overheid hoopt dat het aantal snel toeneemt. In eerste instantie worden zorgmedewerkers gevaccineerd en mensen boven de 60 jaar. De partij CAM heeft gisteren haar partijprogramma gepresenteerd. Daarin maakte Anthony Gaudet, nummer 2 van de partij CAM, duidelijk dat wat Curaçao betreft er geen ingreep van Nederland moet komen. Hij reageerde daarmee op de plannen van de regering Ruggenaat om Nederland te vragen voor een algemene maatregel van Rijksbestuur om uit de impasse met het parlement te komen. CAM is het daar niet mee eens. CAM heeft ook aangegeven dat mochten ze in de mogelijkheid zijn om in de regering te komen, het landspakket dat nu op tafel ligt eerst moet worden aangepast. Zo niet, dan zal CAM niet meedoen in die regering. Opmerkelijke beelden van een poging tot overval op een winkel in San Juan.
Een vrouw opent de achterdeur van de winkel om haar honden eten te geven en op dat moment komen er 3 gemaskerde mannen aanrennen. De vrouw reageert snel en sluit de deur weer. De mannen doen er alles aan om de deur alsnog te openen, maar het lukt niet. En daarmee is een poging tot overval in ieder geval voorkomen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.